Welkom bij een nieuwe vlog. Wij zijn Ali en Nelly en wij staan op camping de Jutberg in Laagsoeren. Nou, we hebben een prachtig mooi plekje, T21 bij de ingang. We zien precies wie er binnenkomt vandaag, want we hebben zicht op de slagboom. En ik heb goed nieuws, want er zijn best wel veel kampeerders al binnengekomen. En het is nog ochtend, dus ik denk zomaar dat het vanmiddag wat drukker is hier. En dat vind ik eigenlijk wel leuk, gewoon gezellig. En het is een prachtige dag. De zon schijnt, heel veel blaadjes die vallen. Ik krijg daar echt het herfstgevoel van. En ik dacht, ik loop even naar buiten samen met jullie, want kijk even naar ons dak. Als we nog even wachten, dan ligt er gewoon helemaal vol met bladeren. Misschien dat het morgenochtend gewoon dat we geen stuk dak meer zien. Dat zou wel echt leuk zijn. Nou, we gaan er vandaag lekker op uit. We gaan een lekkere wandeling maken hier in de buurt. Want achter deze camping, je kan dus vanaf de camping echt zo het bos inlopen. Maar achter deze camping ligt een gebied en dat noemen ze de Zeven Heuvelen. En daar gaan we waarschijnlijk even rondlopen. En misschien ook nog wel lekker even ergens lunchen. Denk het wel, ons kennende. En we gaan natuurlijk genieten van de zon. Dit is toch genieten. Dit is gewoon wat je wilt. Wat je wilt in de herfst. Een lekker zonnetje en gewoon lekkere temperatuur. Want ik heb gewoon alleen een trui aan. Wel een fleece trui, maar het is niet koud. Het is gewoon perfect. Nou, ik ga naar binnen toe en dan gaan we lekker koffietje zetten. Nelly is al bezig met de koffie. Je bent al aan het malen, joh. Heerlijk. Ja. Heerlijk. Lekker bezig. Ik heb ook behoefte aan koffie, want ik krijg koppijn. Ja, dat noemen ze verslaafd. Ja, dat weet ik. Als je hoofdpijn krijgt, als je geen koffie drinkt, dan ben je echt verslaafd. Ja. Nou, dat ben jij. Dat zie je. Ja. Hé, hey, maar ik heb ook een beetje slecht nieuws. Nou ja, niet slecht nieuws. Dat is wel erg overdreven, wat dit. Dan? Maar ik ben net even wezen kijken bij ons voederhuisje, maar er komt geen kip. Er komt geen kip naartoe. Nee. Nee, dat is jammer. Kijk, hij zit gewoon nog helemaal vol. We moeten naar de Paalberg. Ja, ik weet zeker. Nou, heb ik de vorige keer ook al gezegd. Ik weet zeker dat hij dan gelijk leeg is. Dat weet ik ook. Maar ik liep daarnet naar de douche. Ja. En toen zag ik dat ze bij de receptie ook zo'n voederhuisje hebben hangen. Oh. En die was leeg. Ja, of ze hebben er nooit iets in gedaan. Nou, dat denk ik wel. Maar ik denk dus dat de vogeltjes eerst even moeten wennen. Ja, dat denk ik ook. Ja. Nou, even malen. En dan een lekker pruttelpotje koffietje. Ja. Heerlijk. Zin in. Wij gaan een lekkere wandeling maken, maar ik ben net even bij de receptie geweest, want de brandende vraag of deze camping in de winter geopend is, die was er bij ons nog. Dus ik ben er even naartoe gegaan. Nou, hij is in de winter geopend, alleen 5 plekken zijn er dan beschikbaar. En het sanitair gebouw gaat dicht, maar aan de zijkant van het sanitair gebouw, daar kunnen we wel even naartoe lopen, daar zijn 2 badkamers beschikbaar. Die je dus kunt gebruiken als je op een van die 5 plekken gaat kamperen. En die 5 plekken die zijn gelegen naast het sanitair gebouw en dat is hier. Ja, dat is dus best wel weinig. Maar je kan dus als je wilt in de winter naar de Jutberg. Nou, dit zijn de 2 badkamers. Maar die zijn gesloten, dus daar kunnen we niet kijken. Maar ja. En daar kan je ook niet afvassen. Dat weet ik niet, dat heb ik niet gevraagd. Oh. Misschien zit hier een afwasruimte in zo'n badkamer. De faciliteiten mag je wel gewoon gebruiken. Dus je kan gewoon naar het zwembad en naar het restaurant en noem het maar op. Dus ja, nou ja, dit zijn de plekjes. Ik vind ze eigenlijk wel heel leuk. Ze zijn heel mooi. Maar ja. Ja.
Het is weinig. Ik had eigenlijk wel zo'n badkamertje willen zien. Ja, ik ook. Maar dat kunnen we misschien nog even vragen. Maar ja. Mijn vraag is voor nu in ieder geval even beantwoord. En ik dacht, ja, misschien vinden jullie het ook wel even interessant om dat te weten. Nou, wij gaan het bos in. En we gaan onderweg naar een restaurant. We moeten natuurlijk altijd een doel hebben. En dat doel, dat doel is altijd gerelateerd aan eten. Dus we gaan naar de Carolina Hoeve, denk ik. Uurtje wandelen vanaf de camping door het bos. Dus dat wordt een hartstikke leuke en mooie wandeling. Dus 4,2 kilometer. Oh, kijk. Nou, dan hebben we sowieso, ik denk, ruim gezegd, 9 à 10 kilometer gewandeld aan het einde van de dag. Kan je wel bitterballen eten. Ja, daarom. Compenseren, mensen. Compenseren. Dit is toch helemaal top dat je gewoon echt zo bos in kunt lopen. Kijk, ze hebben hier ook nog kampeerplekken. Hier zijn wij niet eens geweest gisteren, maar dit zijn dus ook nog natuurplekken. En dan sta je gewoon echt serieus aan de rand van het bos. Dus als je dan even een beetje geluk hebt, kom je misschien ook nog een hert of een wild zwijn tegen. Nou, welke kant moeten we op nul? Ja, volgens mij deze. Rechts? Ja. Oké. Ik vind in de herfst vind ik het bos zo mooi gekleurd. Kijk dan joh. Die kleuren, dat ja, oranje gekleurde en groen, alles door elkaar. Ik vind dat echt wel een van de mooiste seizoenen. Het is echt prachtig nu. Ja, kijk, straks in de winter is alles kaal en bruin. Allemaal dezelfde kleuren in het bos. Maar nu is het gewoon zo, ja, ik weet niet. Het heeft ook wel iets mysterieus. Kijk dan joh. Deze mensen staan gewoon echt aan de rand. Nou, gewoon in het bos, joh. Prachtig, hè? Mooi plekje. Ja. Nou, dan gaan we even lekker hobbelen. Het is helemaal bezaaid met bladeren. Nou, die wandelschoenen die hebben we ook wel nodig. Ik heb mijn wandelschoenen aangetrokken en Nel ook. Dus dan lopen we sowieso net even iets lekkerder dan op de sneakers. Dus dit wordt helemaal geweldig vandaag. Ik vind deze nog steeds echt heel fijn. Ja. Ik vind het ook wel leuk bij mijn vest. Ja, zelfde kleur joh. Paars. Zit ook in je vest inderdaad. We lopen nog op de route. Want we zagen net een bordje Carolina Hoeve tot zo. En we lopen nu op een fietspad. Het loopt net even wat lekkerder, want het was best wel modderig net. In het bos. Het is heel glooiend hier, hè? Ja, ja. Heel mooi. We zijn er geen wild tegengekomen, maar ik denk ook dat de kans heel klein is natuurlijk. Het is gewoon, ja, op klaarlichte dag, dan zie je toch minder wild dan dat je in de avond even gaat kijken. Maar we zijn net heel stil geweest. Niets tegen elkaar gezegd, maar nee, niets gezien. Nou ja, we lopen nu op een fietspad, dus hier kunnen we ook gewoon weer even lekker praten, want het is hier toch niet stil. Nou, ik denk dat we nog ongeveer een half uurtje. Ja, en we kwamen net ook langs een speeltuin. Ja, dat zag er wel heel leuk uit. Ja. Echt zo'n, ja, zo'n ouderwetse speeltuin. Ja. Volgens mij heet het de Uitvinderij. Leuk voor kindjes, ook leuk als je dus op de camping staat. Kilometer, van, ja, op, ligt op een afstand van een kilometer vanaf de camping. Dus tipje van ons. We beginnen met een lekker koffietje natuurlijk. En een verse chudrans. Onze lunch is onderweg, wordt nog gemaakt. Kon iets langer duren, zei de meneer, want het is best druk hier. Maar hoe gezellig is het hier, joh. De Carolina Hoeve. Kijk, daar staat het. Nou, we zitten lekker in het zonnetje. We zijn hier al eens geweest, wisten we niet. Ja. Komen we net achter. Hebben we daar een ijsje gekocht. Ja, ja. En eigenlijk ben ik deze toen vergeten. Ik ook. Ja. Maar gelukkig hebben we hem weer gevonden. Nou, Nel. Proost. Proost. Op een hele lekkere en leuke dag. Het eten is er. En dat voor mij ziet er heerlijk uit. Een wrap met poele chicken. En jij hebt een tosti met chips. Tosti met chips. Ziet er ook lekker uit. Eet ze. Ziet er echt goed uit. Ja. Kijk hoe gezellig hier.
Het is ook heel druk. Leuk tentje dit, hè? Echt heel knus, ja. Nou, ik weet niet of het makkelijk bereikbaar is met de auto bijvoorbeeld. Geen idee. Maar hier zit je gewoon echt op te wachten tijdens je fiets of wandeltocht. Ja, zeker. Ja, toch? We lopen weer terug naar de camping, maar ik wilde jullie nog even laten zien hoe mooi de Carolinahoeve gelegen ligt. Hier lopen ook Schotse hooglanders. Super mooi. En we hebben echt heerlijk gegeten. Dit was de bom. Dit was de bom, ja. Ja. Nou, we gaan weer 4,5 kilometer terugwandelen. We zijn weer terug in de caravan en wij gaan een lekker koffietje maken. Deze keer een opgieter. Vanochtend hebben wij natuurlijk al het pruttelpotje gebruikt. Dus we gaan lekker even afwisselen. Coco was ook weer blij dat we terug waren. En ik ook. Jij ook? Ja, was je ook blij? Ik was ook blij. Het was een prachtige wandeling, maar we hebben denk ik 10 kilometer gewandeld. Ja, 10 kilometer in totaal gewandeld. Lekker bezig, toch? Mm-hmm. Ik vond het ook wel weer fijn om gewoon even lekker in de natuur te zijn. Ja, ik ook. Sowieso ook op deze camping. Ja. We zijn natuurlijk best wel vaak nu op stadscampings geweest. Ook leuk. Ja. Maar, moet zeggen, dit is ook wel weer gewoon een verademing je, of zo. Beter voor je geest. Ja, gewoon lekker rust en groen. En, klopt. Ja, heerlijk. We kunnen het niet vaak genoeg aan jullie laten zien. Maar dit is gewoon waar wij echt blij van worden. Ik heb nu denk ik wel genoeg, dus ik ga even hier naartoe. Wow, hij beslaat helemaal joh. Kan niet eens door. Oké, even slecht beeld nu. Ik ga hem even schoonpoetsen voor jullie. Huppatee. En we zijn er weer. Gaan we zo meteen nog even basketballen, NL? Yes, ja? Ik eerst. Heb je geoefend? Ja, nee. Maar ik ga eerst en dan jij. Oké, gaan we doen. We zijn bij het basketbalveld. Nou, het is alweer een aantal weken geleden, maar... Koningshof voor het laatst. Ja, Koningshof. Shot nummer 1. En mis. En mis. Even inkomen. Ja. Hoppa. Ik kan het nog. Je kan het. Hoppa. Nou, daar gaat ze hoor. Hoppa. Niet normaal. Wow, wow, wow. Nee, jammer. Nou, ik vind dat je het nog best wel lekker kan. Nu jij. Nou, daar komt ze hoor. Huppatee. Hoi! Is ik heb dit? Niet op basketbal gezien. Huppa! Echt. Is er nog een club waar ik bij kan? Tuurlijk. Huppa! Mis. Ja, kom op, Nel. Huh? Ja, hij is best vies. Ja. Nee, maar dit is toch hartstikke leuk. Even lekker basketballen. Zo tegen de avond aan. Nou, kom nou, op. Komt, nog één keer. Laat zien wat je kan. Nelly in actie. Huppatee. Ah, nee. Jammer Nel. Ik kan het niet. Ja, ja. Ja. Je kan het wel. Oké, nou alsjeblieft. Ugh. Hoppakee. Nou, niks meer aan doen. Kijk, die basketbal die laten we gewoon standaard in de auto liggen nu. Ja, dat is leuk. Ja, als we dan een veldje tegenkomen... Dan kan je even ballen. Ja. Kan je weer even oefenen. Zou je weer op basketbal willen? Nee. Nee, oké, duidelijk. De vuurtechniek. Ja, dat is waar. Dit is toch ook leuk? Was natuurlijk 2 keer in de week trainen en elke week wel een wedstrijd. Ja. Nee, dat was echt...
Maar nu, nu is dit ook leuk, toch? Gewoon hobby. Als je zelf zin en tijd hebt. Nou, dit kan nog wel even een uurtje zo doorgaan. Ga ik jullie niet mee vermoeien. Nou, dit krijg je ervan. Smerige handen. Hey, maar de camping is zo lekker volgestroomd. Heel veel mensen die ook echt op de privé-sanitair plek staan. Caravans, campers. Sommige kampeerders zijn lekker aan het barbecuen. Ook lekker. En dat ruikt hier ook zo lekker. Ja. Maar dit is toch gezellig, joh. Kijk dan. Daar zijn ze aan het barbecuen. Kerstverlichting heb ik al gezien. Ze maken er echt een feestje van. Kijk, daar staat het ook lekker vol. Ja, echt, echt gezellig dit. Heel veel mensen die dus toch nog even de caravan pakken. Of campen natuurlijk. En toch nog even dat laatste weekje misschien wel in de herfst gaan kamperen. Kom op mensen, gaan winterkamperen. Nou, niet hier. Nee, niet vijf hier. Plekken. Nee. Vijf plekken vrij. Nee. Straks dan willen wij hier winterkamperen en dan staat het vol. Ja. Nou, dan is het echt onze eigen schuld. We hebben getwijfeld om het te delen. Ja. Ja, we zeiden tegen elkaar, zullen we dit wel zeggen, joh? Want straks dan komt er echt een run op die vijf plekken. Ja. En je weet het niet. Nou, ik weet het wel. Ja. Ik zou er ook naartoe gaan, maar ja, hè? Kijk dan. Deze plek is ook leuk. Hier gaan we de volgende keer staan, Nel. Ja. Op een van deze twee plekken. Moeten we even kijken welke nummers dat zijn. Maar prachtig dit. Maar dat kan niet, want het zijn die plekjes toch? Oh ja, tuurlijk. Ja. Ja, dan moeten we dus daar. Maar stel we komen nog eens een keer terug gewoon in het seizoen. Dan gaan we op een van die plekken. Nou, we gaan weer terug naar de caravan. Nou, Nelly is al in de caravan. En ik dacht, ik ga nog even kijken bij de verhuuraccommodaties. Waaronder zo'n wood lodge en een tentje volgens mij heb ik gezien. Ik heb het vanaf de weg gezien, dus ik weet niet helemaal zeker. We gaan even kijken. Hier staan ook wel weer wat kampeerders die er vanochtend niet stonden. Dus dit veld stroomt dus ook lekker vol. Leuk. Maar de reden waarom ik ook even bij die verhuuraccommodaties wil kijken is dat wij gaan volgend jaar op fietsvakantie. Het is nu echt gepland. Het staat gepland. Nog niets geboekt qua slaapplekken, maar we zijn ons wel een beetje aan het oriënteren. En het lijkt ons leuk om bijvoorbeeld in een B&B te gaan overnachten. Of in zo'n leuke, ja, zo'n pot bijvoorbeeld of zo'n blokhut. Lijkt ons hartstikke leuk. Dus ik dacht, misschien kan ik hier wel even wat ideetjes op doen. Ik denk niet dat we op deze camping gaan slapen, maar je weet het niet, misschien. Nou, zo'n blokhutje is bijvoorbeeld ook hartstikke leuk. Ik zie onszelf al echt aankomen met de fiets. Helemaal uitgeput. En dan leuk op zo'n camping. En ja, gewoon toch even het kampeergevoel. Nou, we zijn er, dus we gaan even een kijkje nemen. Nou, kijk dan joh, dit is toch hartstikke leuk. Ik dacht eigenlijk dat dit een tentje was. Vanaf de weg gezien, want daar is de weg. Maar het is dus wel van hout, dus het is eigenlijk gewoon een blokhutje. Maar hier zit dus gewoon alles in wat je nodig bent. Water denk ik ook, gewoon een keukentje en een bed. Meer heb je niet nodig als je op de fiets bent of wandelend. En hier heb je dan wood lodges, 4 stuks. Nou, die zijn net even wat groter. Dus daar zou je waarschijnlijk met meerdere personen in kunnen. Maar dit is toch hartstikke leuk. Als je dit ziet met een zonnetje erbij en ja, die leuke schaduwdoeken, dat is toch prachtig. Ik vind het echt. Ja, ik vind het eigenlijk nu ook wel mooi zo met die bladers en die kleuren zoals dit. Dat is een mooi plaatje. Maar ik weet niet of ze dit ook in de winter verhuren. Maar we krijgen ook best wel vaak reacties van mensen, van kijkers die geen caravan of camper hebben. En die dus reageren onder onze video's. Dat ze bijvoorbeeld zo'n chalet hebben geboekt op de camping waar wij zijn geweest. Nou, dat vind ik zo leuk. Gewoon ja, dat ze ideeën opdoen aan de hand van onze video's. Dus ja, ook in het kader daarvan laat ik het even zien. Je hebt volgens mij ook nog bij de plekken bij de privé-sanitair plekken. Daar stonden volgens mij ook nog 2 chalets. Dus als jullie geïnteresseerd zijn om een keer op deze camping te staan. Ja,
ik denk dat zo'n chalet wel leuk is. Nou, ik ga terug naar de caravan, naar Nel. En dan gaan we nu echt kokkenellen. Voorbereidingen zijn weer in volle gang. Yes, yes. Wat gaan wij eten? Vertel. Laat zien. Noedels met pultjes in curry kokossaus. Klinkt lekker weer. Een receptje van HelloFresh. Te vinden ook op internet. Je kan het gewoon op Google intoetsen en dan heb je het recept als je hem na wil maken. Nou, het lijkt mij wel lekker. Het is een vega receptje. En het is een eenpansgerechtje. Oh. Dus ideaal voor de campy, toch? Zeker, ja. Het zijn dus noedels met pultjes in curry kokossaus met paprika en kastanje champignons. Lekker snel, caloriebewust en plantaardig. Totale tijd 25 à 30 minuten. Nou, voilà. Nou, ideaal voor op de camping inderdaad. Dit zijn de ingrediënten. Kokosmelk. Ik heb hier gele currykruiden. Champignons. Bosui. En de noedels. En, wat had ik hier? Gele currykruiden. Nou, Nelly die is nu lekker aan het snijden hier. Gewoon lekker in de caravan. Droog en warm. Alhoewel, buiten is het ook droog. We hebben hier trouwens ook nog een limoen, zie ik. En een knoflook. Lekker. Nou, lekker. Lijkt mij lekker. Ja, mij ook. Heb jij al trek? Niet echt. Ik ook niet. Nee, maar dat komt zo meteen wel. Ja, we gaan buiten koken. Ik heb net alles neergezet, buiten keuken. Lamp zitten we even aan het opladen. Zit aan de stekker. En dan hebben wij straks gewoon lekker veel licht buiten. Heb je mijn snoer voor mijn lamp ook al opgehaald? Ja. Oh, top. Ja, alles is gereed. Oh, super. Dus als jij zo meteen klaar bent met snijden, dan gaan we naar buiten. Kunnen we gelijk naar buiten toe. Cocootje die tippelt hier lekker rond. En af en toe probeert hij mee te snoepen. Ja. Wat ook vaak niet mag. Nee. Pultjes is volgens mij niet heel goed voor hem. Sommige groentes en fruit mag hij ook niet. Nee, dat moeten we altijd even kijken. Altijd even op internet checken of Coco wel iets mag. Of juist niet mag. Hij krijgt vanavond een lekker peertje. Hè? En een kiwietje. Ja, dat vindt hij wel lekker. Ja. Hij houdt van fruit. Nou, als hij het ook mag, dan krijgt hij het ook gewoon. Zoals een appeltje en zo, dat vindt hij lekker. Nou, jij bent nog wel even bezig, denk ik. Nou ja. Snijden. Wow, wat snel. 5 minuutjes. Zoiets. Jij bent nu aan het snijden, maar kijk. Deze messen gebruiken wij. Ja, krijgen we altijd heel veel vragen over. Van het merk Victorinox, volgens mij. Volgens mij hebben we ze gekocht op bol.com. En ze zijn super scherp. Je theedoek gaat kapot, je duimen gaan kapot. De vorige keer kregen wij een reactie van de kijker en die had zichzelf gesneden daarmee per ongeluk. Ja, die had een stukje vinger op de duim eraf. Ja, dus als jullie deze messen gaan aanschaffen, kijk dan alsjeblieft heel goed uit. Want ze zijn echt levensgevaarlijk. Ze zijn vlijmscherp. Ja. Maar wij snijden er eigenlijk alles mee. Ze zijn op Urk best wel gewild. Hip, hop. Ja. Nou, volgens mij, iedere Urker heeft zo'n mes. Iedereen heeft zo'n set. Ja, zeker te weten. Ze zijn volgens op mij Urk per zijn zes. Ze ook, per zes. Maar op Urk zijn ze ook te koop bij bijvoorbeeld de slager. Ja,
bij de Hubo, zagen ja. overal. Ja, dus ja, wij zijn er eigenlijk mee opgegroeid met deze messen. Er zijn ook Urkers die bijvoorbeeld op vakantie gaan en dan nemen ze die mesjes mee. Of zelfs naar een restaurant. Ja, ja echt. Maar dat is super handig. Maar dat is echt handig, inderdaad. En we zijn begonnen. Champignons in de pan. Paprika erbij. Heb jij het recept erbij, Nel? Nee. Nee? Nee. Je, je doet gewoon lekker improviseren weer. Roeren. Nou, ik doe het gewoon op mijn eigen gevoel. Oké, maar je hebt net wel even studie gemaakt van het recept, toch? Of niet? Nee, ook niet. Maar het is toch alles in één pan. Oh ja, het is natuurlijk een eenpansgerecht. Ja, dan is het toch bakken. Ja, dan is het eigenlijk gewoon heel simpel. Alles in de pan. Denk ik hoor. Gooien en bakken maar. Bakken maar. Inmiddels zit volgens mij bijna alles in de pan. Ja, alle groenten zitten erin. De currykruiden. Nu doe ik de gemberpuree erbij. Ja. Ik heb nou, als ik iets kon uitvinden, ja. dan had ik nu geurtelevisie uitgevonden. Serieus, ik kan zo vaak tegen jullie zeggen, het ruikt zo goed. Maar ja. Het ruikt echt lekker. Weet je, jullie ruiken het niet. Dus het, dat is jammer. Vind ik heel jammer. Want het ziet er lekker uit. Het ruikt goed. Nou, en kijk even hoe gezellig dit is, joh. Dit is toch gewoon lekker... Ja, lekker camping. Lekker windkamperen. Lekker buiten ook. Wij houden ook echt van buiten zijn. Maar ja, als je bijvoorbeeld gewoon thuis bent en zo, dan doe je dit niet. Ga je niet buiten koken. Tenminste, wij niet. Ik denk, als je bijvoorbeeld een tuin hebt of zo... Misschien dat je dan misschien wat sneller de barbecue aanzet, 's winters. Ja. Of veel mensen die dat doen. Of de kop. Ja, ja. Nou ja, wij wonen in een appartement, dus dan zit je toch meer binnen. En vooral als je dan een dag hebt gewerkt, ja, dan ben je best wel moe. En ja, dan ga ik koken en dan zit je gewoon binnen. Maar hier ben je gewoon lekker buiten. Dus dit is ook de reden waarom wij zo van kamperen houden. En ook gewoon in de winter door blijven gaan. Want we zouden... er eigenlijk niet aan kunnen denken of aan moeten denken dat wij de caravan iets van 4 maanden in de stalling moeten zetten. Ik moet er echt niet aan denken, joh. Nou, ik ga even roeren, want Nelly heeft net de noedels in de pan gegooid. Wow, die zitten goed aan elkaar vastgeplakt. Het allerlaatste, bouillon. Een beetje 100 ml bouillon moet erbij. Oh, hij was nog niet helemaal kapot. Nee, ik zie het. Maak hem even kapot. Ik zie nog een stukje bouillonblok. Nou, en dan nog even sudderen en dan pruttelen. Sudderen? Pruttelen. Sudderen en pruttelen en noem het op. En dan is het ready. Dinner is ready. En zoals een Urker zou zeggen, een lekker prutje. Nou, dit is ook echt een lekker prutje. Oh, heerlijk. Als u... Je hebt je buitenlamp nog op je hoofd. Oh ja. Oh. Dat voel ik niet eens, joh. Hé, hey, maar het is lekker. Het is echt lekker, hè? Echt lekker. Hé, hey, maar ja. Je moet nog even een beetje limoensap eroverheen doen. Oh ja. Dat is ook lekker. Lekker fris. Even door de midden. Dat gaat dat met zo'n kijk, mes? Kijk, dit is dus niet zo'n goed mes. Zo. Jij een helft. Thanks. Het is ook best wel pittig. Het is heerlijk. Niet heel pittig, maar lekker. Een theetje, het perfecte plaatje en pepernoten. Witte kruidnoten, geen pepernoten. Oh. Welke cursus zou je graag willen volgen? Welke cursus? Een fotocursus. Wow, wat een moeilijke vraag. Fotocursus of zo. Ja, is misschien wel leuk. Ja. Ik vind het perfecte plaatje vind ik ook altijd heel leuk. Vind ik ook leuk. Ja. Nou, lekker zitten. Beentjes op de bank. Heerlijk. En chillen maar. Ja. We gaan slapen. We gaan Coco even afdekken. Doei doei. Dit is plate nummer 1. Even knijpen erop zo. Kijk, hij kijkt nog om een hoekje. Ja, echt. Doei doei. En...
kleed. Nummer 2. Ja, wij zetten het dakraam open. We zetten wel een kacheltje aan. Maar we zetten het dakraam open en we zijn bang dat de wind op hem valt. Ja, maar zo krijgt hij het ook niet koud. En zo krijgt hij het niet koud. Zo. Dit lekker dicht. Zo, dit is top. Nou. Lekker warm. Ik zou dus echt net bijna het bed instappen. Nelly die ligt al. En toen zegt Nel, kijk even of alle sleutels aanwezig zijn. Nou, er zit natuurlijk een tactiek achter. Stel dat er nu 1 sleutel mist. Wie moet er dan zoeken? Jij. Ali Schenk. En dat is gisteravond gebeurd. Echt waar. Toen waren we dus 1 sleutel kwijt. En toen moest ik dus naar buiten. Niet 1 sleutel, maar 1 sleutelbos. Ja, 1 sleutelbos. In totaal hebben wij er 4. Maar er was dus 1 sleutelbos kwijt. En toen moest ik dus gewoon naar buiten toe om te zoeken. Nou, jullie snappen natuurlijk, hè? Alleen een t-shirt aan, blote benen, kan best koud zijn. Dus toen heb ik gezocht, als een malle, niets te vinden. Uiteindelijk, na iets van 20 minuten of zo, dikke vette stress, sleutelbos gevonden. En waar lag de sleutelbos? In de caravan, onder de tafel, op de grond. Dus helemaal voor niets naar buiten geweest. Dus op hoop van zegen. Dat is de charme. Dat ze er dus nu alle 4 zijn. Dat is de charme. Daar ligt ze. 2 stuks. Ja. Oh, ik was best wel even zenuwachtig nu. Nou, ze zijn er alle 4. Dus nu mag ik ook gewoon lekker naar bed toe. Nou, kunnen we nu slapen dan? Ja, ik wel. Zij ligt al. Kijk even of de portemonnee. Ja, dikke doei. Nou, ik doe het licht uit. Portemonnee die zal er vast wel liggen. Nou, nu gaan we echt slapen. Goedemorgen, wij zijn wakker. Ali die is al naar de appie toe. Die ging eventjes een ontbijtje kopen, want ik had zin in een kokospuddingetje. Die zijn zo lekker. Van Skier. Volgens mij, ik zie lichten in de bank, volgens mij komen ze al terug. Top. De puit is binnen. Croissantjes. Toetje. Die zijn zo lekker. Deze zijn echt de bom. De bom. Ja. En verse suderans. Nou, heerlijk ontbijtje. Eitje is klaar. Nou, het centrum is ook super dichtbij. Dieren. En op 1 kilometer afstand ligt een Spar. Maar daar ben ik voorbij gereden, want ik wist niet zeker of ze deze bij de Spar verkochten. Toen ben ik doorgereden naar centrum. Nou, wij zijn er nog genoeg geweest. Echt heel leuk. Gezellig. Gezellig centrum. Dus, ja, weet je wat grappig is? Als wij dus alleen op pad gaan, dan maken we altijd een vlogje voor elkaar. Ja. Dus ik krijg een vlogje net. En toen dacht ik, hé, wat leuk. En er was een Action en een Albertijn en een Hema. Ja, eigenlijk wel. Ja, maar we komen zeker nog een keer terug op de Jutberg. Ja. Dus daar gaan we ook even naar dieren. Want daar wil ik ook even met z'n tweetjes naartoe. Maar ik vond je vlogje superleuk. Ja? Ja. Nou, dankjewel. Nou, gaan we eten? Yes. Oké. Koffieboontjes. Oeh. Er gaan toch altijd 1 of 2 koffieboontjes op de grond. Op de grond. Tijd voor een pruttelpotje koffietje. Lekker, de hele caravan schudt. Foei, foei. Even afwisselen natuurlijk. Ja, anders krijg je 1 spierbal. Ik krijg het ook gelijk zo warm als ik dit doe. Dat moet je eigenlijk gewoon standaard doen als het winter is. Als je heel koud bent. Ja, ja. Je die kachel ook niet aangezet. Dat is waar. Nou, zou ik genoeg hebben, Nul? Wat denk je? Ja. Jij bent de koffie-expert. Ik denk het wel. Rustgevend dit. Het is heerlijk. Ja, vind je dit ook rustgevend? Ja. Ik ook. Ik had er helemaal zen van.
Het is gewoon net zoals dat ze vroeger een hert schoten om op te eten. Jij maakt je eigen koffietje. Wat een vergelijking. Je moet er heel veel voor doen. Ja. En dan is het nog lekkerder. Nog lekkerder, dat is waar. Ja. Volgens mij is de koffie klaar. Lekker. Wanneer ik een koffietje maak. Doe even normaal. Ik zeg tegen Nel, ik heb het hele pak gelijk maar even leeg gemaakt. Want anders gingen we echt met zo'n bodempje naar huis. Maar dit kleine bodempje, dat maakt dus dit. Oké, nou, ik ruim het natuurlijk netjes even op. Lijkt me vrij logisch. Genieten dit. Een lekkere cappuccino. En ik ga hier even verder aan het werk. Het is tijd om op te ruimen. En ik heb al wat spulletjes ingepakt. Nelly die is bezig met de afwas. En ik ga ook eventjes het voederhuisje wegpakken. Helaas hebben wij geen vogeltje gezien. Ja, wel vogeltjes gezien, maar niet bij het voederhuisje. Dus dit pak ik even leeg. En dan gooi ik het gewoon hier neer. Want ik zie daar een merel zitten in die boom. En die heeft Nelly net ook al gezien. En volgens mij zit hij te kijken naar het voederhuisje. Maar durft hij er niet dichtbij te komen. Dus ik denk dat hij wel een beetje honger heeft. Dit is best wel moeilijk om dit eraf te pakken. Dus ik denk dat ik even iets nodig ben waarmee ik dit... Ja, kijk, dan heb ik dus deze los. En dan plak die andere er weer aan vast. Ja, ik heb hem. Wow. Nou, dit gaan we gewoon even lekker neerstrooien hier. Zo. Hup. Hebben ze wat op de peuzel hier. Zit nog wat in. Nou, die is leeg. En dan de volgende keer hangen we hem gewoon gezellig weer op. En hopelijk zien wij dan wel vogeltjes. Wat gaat zij doen, joh? Wat doe jij? Lukt het? Yes, met jou ook? Ja hoor. Oké. Nou, druk bezig. Hè? Hoort erbij. Even de pantoffels uitschudden. Doei. Doei. We gaan weer naar huis toe. Helaas, helaas. Er is weer een einde gekomen. Ja, nou, het was leuk. Ja, we moeten nu even vol aan de bak. Maar daarna gaan wij natuurlijk weer op pad met ons eitje. Ik kan niet wachten. Ik vond dit echt een hele leuke trip. Gewoon ook omdat we lekker in het bos stonden. En gewoon de natuur, de vogeltjes, de mooie herfstkleuren. Ja, dus wie weet gaan we de volgende keer ook weer het bos in. Maar dat hangt nog een beetje. Ja. Gaan we nog maar ja, maakt niet uit waar we zijn. We hebben het altijd leuk. We hebben het altijd leuk. Altijd gezellig. Nou, we wensen jullie een hele fijne dag toe. Wat een gekke outro. We bedanken jullie voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je het leuk vond. Vergeet niet te abonneren op ons kanaal. En we zien jullie bij de volgende vlog. Doei doei.